We wisten al dat het heel lastig werd omdat we al heel nat voorjaar hebben gehad. Het is topdrukte op de akkers. Het ene landbouwvoertuig naar de andere wordt ingezet om in rap tempo het gras te maaien, nu de zon schijnt. Door de langdurige natte periode stapelt het werk van de boer zich al weken op. En dus zie je nu dat ook de loonwerkers vol gas tot diep in de nacht al het werk verzetten. Ook in Baarlo, in de gemeente Aalten. Korte periode van mooi weer en dan moet echt in die korte periode moet alles gebeuren. Het gras moet in een paar dagen weg en in die paar dagen dat we hebben moet zoveel mogelijk mais de grond in. De aardappels moeten gepoot worden. Dus het is echt, dit jaar is het vaak hectisch. Op tal van plekken staat het gras langer op het land vanwege de aanhoudende regen. En dat heeft gevolgen. Als het gras veel langer op het land staat, dan zit er gewoon verhoudingsgewijs veel minder eiwit in, dus veel minder voederwaarde. En dan kan de koe gewoon minder makkelijk verteren en melk van maken, zeg maar. Naast gras liggen er ook maisplanten en piepers klaar, dus het is aanpoten. De uitdaging is gewoon om het werk wat je misschien normaal in 2 weken doet, dat moet nu in 6 dagen gebeuren. Ik noem maar als voorbeeld. En dat is gewoon de grootste uitdaging. Je legt enorm veel belasting op het personeel, zeg maar, op de jongens. Hè. Daar wordt heel veel van gevraagd, door lange dagen te maken. Tot diep in de nacht wordt er doorgewerkt. En de machines, dat is af en toe ook nog eens lastig op het drassige land. En dan hebben we gelukkig, wij hebben zelf een lier, hè, daar kunnen we ze mee uitslepen. Uiteindelijk dan lukt het meestal wel. En tussen dat hoge gras is het ook nog eens opletten geblazen, omdat er reekalfjes in kunnen zitten. Ja, heel af en toe wordt er nog een keer met een drone gevlogen. Dat is vooral in gebieden waar gras gemaaid wordt, kort bij een natuurgebied waar toch wel meer wild zit, zeg maar. Daar wordt wel gespot of er nog reekalveren zijn of ander soort wild, zeg maar. Dus daar wordt nog wel eens naar gekeken. En nu alles zo laat is, wat betekent dat voor de kwaliteit van het mais en de aardappelen? Ja, je krijgt wel iets minder groeidagen, zeg maar, in het seizoen. Dus of de mais uiteindelijk helemaal gaat afrijpen, hè, zodat je dus de maximale zetmeelopbrengst krijgt dadelijk, ja, dat wordt nog wel discutabel. En datzelfde geldt voor de aardappels, of die ook wel voldoende groeidagen hebben om de juiste kwaliteit te krijgen. Dat wordt wel een grote uitdaging. Ja, de moeizame en door de nattigheid beperkte oogst heeft directe gevolgen voor de fabrieken die de gewassen verwerken. Vanwege het natte voorjaar zijn lang niet alle geplande percelen met industriegroenten ingezaaid. Ook de conservenfabriek in Driel, de oudste van ons land, verwacht dat het hollen of stilstaan wordt. En we wisten al dat het heel lastig werd omdat we al heel nat voorjaar hebben gehad. Dus het inzaaien is sowieso al vertraagd door de nattigheid. En we houden rekening mee met een hele hectisch verwerkingsseizoen. Hier in deze conservenfabriek in Driel worden verse groenten zoals bonen en mais vanaf het land in 4 uur tijd tot conserven verwerkt. Afhankelijk van de grondstof die van het land komt, wordt hier de productie ingericht. Op de planning staat de verwerking van doperwten, maar die moet de boer dan wel van zijn land af kunnen krijgen. En dat kan door de nattigheid mislopen, zoals dat eerder met bieten gebeurde. We konden ze niet oosten en zoals je kunt herinneren in november kregen we vorst. En als een rode biet bevroren is, kunnen wij ze niet meer verwerken, dan worden we helemaal zwart. Dus we zijn wel grondstof kwijtgeraakt in het najaar, omdat we ze niet op tijd hebben kunnen oogsten. Het is dus laveren met de elementen van de natuur. En tegelijkertijd moet de fabriek wel blijven voorzien in voldoende voedselproductie. De verwerking zal de komende tijd grillig verlopen, maar lege schappen in de winkel hoeven we nog niet te verwachten. Nee, dat verwacht ik niet direct. Het is ook afhankelijk van wat er gebeurt met de verse groenten. De consument wil groenten hebben, of dat nou vers is in een potje, in een blikje of uit diepvries. Het gaat om voeding die men zoekt. Dus daarin zie je wel wat verschuiving.